Hello guys! Nandito na naman tayo sa ibang magandang lugar. My goodness. Wow! Hier met je komen staan aan. Hala! Hala! Punta tayo sa dito dumadaan pala yung mga Morgen gaan we toch bootje varen. Nee, we gaan morgen naar huis. Ik pak Mariala en jij pakt jullie bij. Nee, ik wil Nou niet. waar? Bootje rijden. Ik wil dat niet. Nee? Nee. Nee, lassie. Waarom wil je? Hala guys. Hier kunt je. Jij Guys, moet toch oh. niks doen als ik paddel. Wat nee, Jij hier zit toch gewoon. niet. Waar gaan we naartoe? Naar die kant. Naar die kant. Daar, Gaat oh, hij daar, naar de daar. Daar, in die kant. Naar de Grot. Wilt je daar zijn? Nee, ik weet het niet. Ik krijg kriebel in mijn voet. We zijn Murag- juist dan hier naar beneden gekomen. Naar de grot. Hala, ang We paa kunnen ko samen parang snel parang gilok-gilok. Ah, my goodness. Tingnan niyo, oh, guys. Parang nagilok-gilok ang paa ko. Gilok, basta gilok, kinikito. Maar is dat GiLok, So, schatje? kriebel. Waarom? Gilok akong tiil. Omdat het zo hoog is, of niet? Yeah, my goodness. To. Wag gawin narto. Rekting na. Oh, daar. Ik dacht daar. Ah, Samen okay. is daar. Okay, Als we kom. gedaan hebben. Ngayon, kailangan natin sunglass, hindi nadala. O, tingnan nyo, guys. Zo lelijk. Oh my goodness. Mga guys, tingnan nyo. Ay, magkudak ako, mag-picture ako doon, mag-picture. Mag-picture ako dito. O, picture. Ik ga ook een mooie foto van de Hala. afstand. Hey, kom blijf hier. Waarom? Die willen dat. Ik kon nu hier samen niet zeggen. Nee, want dat is niet goed. Uy, ik begin dorst te krijgen. Hier is een O, cactus. dito, tingnan natin. Hala, gilok, guys. Hala, guys. Nice, guys, nice. Tingnan niyo sa ilalim, guys. Ilalim. Ha? Ik wil ook daar nog mooi. Oh, heat, Mariela. Ja, Saus heb je het lekker koud. Het is niet zuur. Oh my goodness. Sa ilalim daw, malamig daw 15 degrees. 15 degrees sa ilalim. O, punta tayo doon. Punta tayo, guys. Akala namin hindi kami makapasok. Hiningian kami ng ng pass na vaccine na ba? Ik denk het niet. Nee, denk ik niet. Ook wel Pass. zo. Here. Die is gesloten. Ito na, ito na. Ito na, guys. Hier met je masker aan. Ja, zei ze dat. En hier moet je van dat ding hebben. Oei, dat is toeskatty. Ah, er zijn gids. Er zijn gids voor ons. Ja, zeker, denk ik. Ah, oké. Ah, antay pala kami dito sa sa guide. Kailangan ng guide dito. Als we hier binnenkomen, schatje, we gaan niet meer naar de andere grot. Nee. Voor de andere keer is allemaal hetzelfde. Tingnan nyo lang. Oh. Mag-picture ako dito. Picture. Ganda. Sa labas pa lang, ganda na. Stalagmieten en Stalagmites and stalactites. Mag ik hier staan? Nee, ik ga nu niet even zeggen. Oh, tingnan ko dito. Oy! Ansan lang pagkahibalo na dito tayo galing. Hoe laat staat op je papiertje? Oh, iwan ko lang sa loob. Baka pag hindi na tayo maka-video doon. Oh, Wat? Hoe laat staat op je papier? Er komen gids hier. Waarom moet dan jas? Moeten we aan? Ik hoop van niet. Ik hoop van niet. May mga jacket yan. Ayaw ko niyan. Ah, yan is para sa malamig. Ha? Papier. Van hoe laat staat op Papier. je papiertje? Waar is het papier? Is hier weggegooid. Denk van wel. Ah, nag-antay ng May gids. Kailangan namin ng gids. Guides. Guide. Oh, guys. Mag-end muna ako, guys. Baka sa loob. Sa loob, guys. Hindi na tayo maka-video kasi madilim. Kom, sta. Sta, Bibi. Bibi, kom naar daar.
Julie 2. Julie. Daarachter. Hier. Ik wil daarachter grond pakken. Pak, ja, laat ze daar staan, Sophie. Daar heb ik het Masker aan. Je lijkt monster. Ooit. De bidali ko. Je lijkt moslim. Okay. Ito ang gawa ng nature. Here. Close in ear. O sige guys. Nog 10 minuten denk ik. O sige guys. Mag-out na ako guys. Kasi tingnan ko lang sa loob kung may makita tayo. Baka hindi ako makavideo sa loob kasi madilim. Tingnan ko lang guys ha. Magbabay muna ako dito. Salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye.